zetten en dan... En mijn broer die heeft dat letterlijk al over 12 keer aan mij gevraagd om dat te doen voor hem. Ik snap echt niet hoe dat hij dat zelf doet. Eigenlijk snap ik het wel, Robin is gewoon een idioot. Oké, we zijn hier dus terug met een nieuwe video. Mijn microfoon is niet naar beneden. Oh, straks horen ze mij wel nog. Als mijn microfoon... Kunnen jullie mij horen? Ja, oké, dank u. Ja, we gaan hier de politie doen in Ultimate Driving. Dit is dus de speeltuin van die boefjes. En zoals je hier al ziet, prison, gevangenis en een cel en een lelijke cafetaria waar ze wel iets mogen aan doen. Want geen keuken, hè. Ze moeten zo'n job doen dat je in de keuken kunt werken, vind ik zelf. Of zo, als je in de jail zit en dan moet je in de keuken werken, gaat je tijd rapper voorbij of zo. Of gaat er een minuut af of zo, snapte. Maar dan moest je van mij wel eigenlijk de tijd verlangen als je in de cel zit. Ja, dat is wel waar, ja. Het gaat te rap. Ja, dat zijn de cellen, allemaal hetzelfde, heel kut als je erin zit. Je moet geluk hebben dat een politieman je buiten laat om je te spelen, want voetballen, als je wat weet, is ze werken. Voilà. Niet zo heel goed natuurlijk. Je kunt die natuurlijk ook binnenbreken. Met een ladder van de firefighters, hè, om brandweer. Maar ja, uitbreken, eruit geraken gaat niet. Ja, ik heb dus eigenlijk de tweede snelste auto van de politie. Ja, het is ook makkelijk om auto's te krijgen. Wat is dat hier? Ik kan die oppakken, ik ga die oppakken. Oppakken. Ja. Oh, wat? Nee, die lief net. Die is transit geworden. Ja, we gaan hier die achteraan. We gaan er achterna. Die is transit geworden, die gaat sowieso daar. Thank you. Oh, kom op. Mijn wiel is geglitcht. Ja, dat is kapot. Resetten. Ja, het gaat niet meer. Mijn wiel is geglitcht. Echt zo vervelend. Oh, er ligt hier een paar bobbeentjes van mij. Wat een kut testvideo zit, man. Is maar een test. Gaan we hem online zetten? Punt op online zetten. Dat is op het account. Ja. De naam van dat gaat er echt. Ja, maar dat is gewoon voor ons. Tenzij dat dan ineens het. Is het account. Later. Dan is het voor deze. Ja, maar ik ga toch gewoon even uploaden voor ons zelf. Dan kunnen we zelf even kijken hoe daar zit. Anders is die guy is hier nog van ons. Ik zit bij hem in de auto. En ik kan die weer niet oppakken. Er zat iets in het spel, hè. Ik moet die zo niet goed oppakken. Goed, ga alsjeblieft crashen. Wil je neerschieten? Ik weet het, alleen red. Dat is wel vervelend. Ja, als ik toch wel Robux heb, ga ik gewoon een week kopen als citizen en dan... Is gereset. No, wait for me. No. Anders kun je die nog oppakken. Anders laten we die video hier eindigen, want dat was gewoon een testvideo om maar te spelen en te praten en te luisteren of alles goed is. En anders moeten we wat instellen en zo. En dan eindigt de video hier maar, hè. Doei.